Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Loerentie, kijk eens daar. Maar niet van een of andere plaats. Het gaat niet gewitten in deze tijd. Het is een heel moeilijke morgens hier te gaan. En toch nemen we hier met naar Limburgers die ergens wonen. Zelfs buiten Limburg, Fons. Zo is dat, Tom. Er zijn heel veel Limburgers die in het buitenland wonen. We hebben er een aantal opgespoord. We hebben gewoon bij een aantal keren Loerers hier, kijk eens daar, op bezoek. En dan maken we van een nooit een deugd. Want het is heel bijzonder wat die Limburgers allemaal doen in het buitenland. We beginnen deze keer met een meisje, René Mulders. Toevallig een nichtje van mij weer. Maar dat moest altijd in een eigen Zo, dat is een heel rieke familie wat dat ja, zeker, een grote familie. Hè. Mijn vader en moeder en de hele familie die heeft zich enorm vermenigvuldigd, goed gewoekerd zal ik zeggen. Het zijn er pastoren geloofd. Het zijn er wel gewoon pastoren die het goed advies gegeven. Het is ook heel gezellig, zo'n grote familie. Maar René zit in Londen. En wat doet René? René werkt voor een veilinghuis, zoiets als Christie's. Een heel bijzonder veilinghuis. En wat doen die? Die doen alleen maar muziekinstrumenten veilen. En je kent zo'n veiling, kent ze wel. Hè? Dat heb je wel eens op televisie gezien. Dan begint dan zo'n veilingmeester met zijn hamer te raden. Eenmaal andermaal. Weet je wel dat. Hè? En dat doet René natuurlijk ook. Maar die veilingen die gewoon ook heel veel over internet. Maar laten we dat René allemaal vertellen wat het doet. En wat ik ook heel erg belangrijk vind is natuurlijk. Waarom zit dat nu in Londen? Want Londen is natuurlijk wel een geweldige stad. Ik ben er in mijn leven diverse malen geweest. En laten we even luisteren wat René erover te vertellen heeft. Ja, voor ons één ding is jammer in dit gebeuren. We gaan dus heel modern gaan voor luisteren naar die nichtje. Ach, voor dingen is dat modern, Tom, de bus al gaat ooier. De jeugd en ook ik en heel veel mensen, zeker in dit coronatijdperk, maak je gebruik van tv op afstand, weer skypen, weer zoomen, weer facetimen en noem maar op. We gaan op dit ogenblik met René zoomen vanuit de studio in Lin naar Londen. Kijk, de jeugdige fonds nummers met in het moderne tijdperk. Over naar Londen. Ik ben opgegroeid in Maastricht. En toen ben ik naar Italië gegaan om daar vioolbouw te studeren. En toen ben ik naar Londen gekomen om te werken bij Veilinghuis. En wie best je nu op het idee gekomen om vioolbouw te gaan doen? Want dat lijkt me echt. Hoeveel mensen doen vioolbouw? Niet zoveel. Van vioolspelen ben ik met begonnen. En mijn pa en mijn ma, ze hebben de ambacht in de familie. En ik heb altijd de viool aan de ene kant en aan de andere kant altijd gaat willen maken, gaat willen creëren met mijn hand. En ik heb het samen gevoerd en de vioolbouw geworden in deze manier. Oké, en dan ben je vervolgens in Londen terechtgekomen. En wat is die werk wat ze dan nu thuis? Dus ik werk bij een veilinghuis, gespecialiseerd in strijkinstrumenten en strijkstokken. En ik verzorg alle instrumenten tot ze voor de veiling klaar zijn voor te veilen, dat ze in orde zijn, dus ik restaureer ze. Je wilt mij laten geloven dat er een echt veilinghuis is, wat alleen maar instrumenten veilt? Ja, alleen maar strijkinstrumenten. Alleen maar strijkinstrumenten? Gitaren, alleen maar strijkinstrumenten, alleen maar violen, altviolen en cello's. Maar dan moet je toch al, als je zo'n instrument wilt veilen, dan moet het toch al sowieso al een waanzinnig duur instrument zijn. Dat kan toch bijna niet anders? Het hoeft niet waanzinnig duur te zijn. We beginnen met 2000 euro, 2000, 3000 euro pond. De kind gaat mee beginnen. En we gaan inderdaad tot in de miljoenen. Dat gebeurt, maar niet altijd. Je veilt het over heel de wereld? Ja. Internet? Ja, gaat het wel via internet of? Het is een internetveiling, maar ik heb natuurlijk komen kijken en spelen en ze hebben alles. Dat is mijn job, is dat alles bespeelbaar is. En dat alles in een goede staat is om te veilen, om te kopen en te spelen.
Ja, voor ons, toen was in de bereisde mens, best wel eens in Londen geweest. Ik ben heel veel keren in Londen geweest. Eigenlijk was Londen een van de steden waar ik ooit als eerste zelfstandig herging. Gewoon 15 jaar. En ik ging met de fiets naar Engeland met 2 van die zware canvas tassen achter op de fiets. Er zat alles in, zelfs een reserveluchtbad. Ik kan zich dat voorstellen. Vroeger nam ze alles met. De fiets, dat steigerde, dat was zwaar, zeg ik. Niet normaal. Dat wordt niks voor mij, want ik ben niet zo'n werker. Ik ben fysiek, u staat aan mij. Ik ben probeer meer te spreken. Ja, de muziek is op de verkeerde plaats. Die ding. En ik heb dus dat fiets, daar heb ik in de hoek van Holland neergezet. Daar heb ik me de canvas fietstas gewoon neer te tillen op de showergelei, op de boot van Hoekland van Holland naar Hiej. En op de boot kom ik een pers tegen. Een man uit Iran. Een pers heette dat vroeger. En dat man heeft me metgenomen en hij zat me in Londen af, midden in Londen, East End. Dat is de grootste achterbuurtwoord op dat moment van Londen. De grootste, ik sting daar met mijn fietstestjes, 's avonds laat, sting ik daar. En zielig alleen in dat Londen, kelpien, koorts. En ik heb me daar zo'n bed and breakfast gepakt voor $2 geloof ik. En toen ging ik nog eens even een biertje drinken in Londen. Ik wilde toch ook de wereld verkennen. En ik werd overvallen, letterlijk. Door iemand overvallen, mes op de keel. En de man zegt, lend me 10 bob. Maar ik wist niet wat dat was. Maar die spreken door Cockney. Dat is een aparte taal in die arbeiderswereld, in die achterwereld. We zijn wel eens bij Harriot's geweest, waar we ook Alfayet vroeger met Diane, dus het beroemde echtpaar van de hele wereld. Harrods is een must. De kent niet naar Londen gaan en niet even bij Harrods binnen geweest zijn. Dan moest ze even binnen geweest zijn. Dan moest even een tas koffie gedronken hebben. Ze mensen, dit is duur, dat weet ik. Maar dat moest je gezien hebben. Ze hebben echt een aparte zaak. Alles wat op de wereld te koop is, wat een beetje voor staat, hebben ze dan. Van de goedkoopste tot de duurste merken. Maar wat ook leuk is om ons gewoon even in de morgen de storm kijken bij de ingang van de notabelen die er allemaal binnenkomen. En de filmsterren en de beroemdheden en de sporthelden. Die hebben een aparte ingang. Die komen dan met hun Rolls, met hun Bugatti's, weet ik wat ze allemaal hebben. Een aparte ingang. Ja, laat zien wat ze hebben al. Alleen. Ja, maar die kikt ze in ooggoed, dat is niet te geloven wat ze ziet. Ik ben benieuwd wie die niks kunnen eigenlijk duiden in Londen, want het is een ganse nieuwe generatie. Het zal zich dan niet zo gemakkelijk laten overvallen en sticht, neem ik aan. Ik hoop dat het hem goed gaat. Ik ben nu 5 jaar nu, dus ik heb wel veel gezien. De toeristische plekjes, dat is meestal niet echt wat ze is. Maar dat is, ja, als je in een stad woont, dan gaat ze niet naar de toeristische plekjes. En wat voor deel van Londen woont zich? In Chelsea of zo? Dat is de duurste buurt geloof ik, hè? Nee. Ik woon in Wembley. Dat is naast het International Football Stadium. Waar Engeland speelt. En het is wel leuk, want het heeft een hele hoop gebeuren. Het is een opkomende buurt. Opkomende wijk is dat? Een juppenwijk of wie noemen ze dat? Het is ja, een beetje juppen, maar het is een beetje ertussenin eigenlijk. En het is half 30 minuten met de metro om in het centrum te zien. Dus het is heel maar missen als ze daar in Londen zit, missen dat Limburg niet? Ik zit niet ieder jaar op het proevenement. Ja. Volgens mij vindt het toch wel heel erg leuk in Maastricht. Ja, natuurlijk. Het is de optie. De veilinghuis is niet in Maastricht of in Limburg. Dus ik kan niet zomaar terugkomen. Maar het is altijd. Ik ben erop gegroeid en dat ligt mijn hartje altijd wel. Ja. En dat is ook in Londen het specifieks wat ze dan metneemt uit Limburg, het specifieks Limburgs, hebben ze dat ook toch? Of het specifieks Maastrichts? Wat neemt ze zich met als ze naar Londen geest of naar Hoes geest? Kies, drop. Kies? Limburgse kies? Kies en drop, dat mis ik wel. En dropjes, Oké. Nou. Ja, lekker eten en zo. Nou, dankjewel. Veel succes. Oké, dat was René
Leuk hè, wie het toch in Londen is en toch als Limburger, maar altijd toch een Limburgs elementje missen hè. Ja, dat is, luister, dat is niks zonder Limburg. Dus als er straks heel treffend van die sprooktaal in Engeland. Hier in Limburg spreken de meeste lui Bagoen zelfs. Wow, en in Roemenië staat helemaal in. Hè, want als ze daar niet zeggen, spande, bing, to, dan hoort ze er niet bij. Dat kent ze wel goed hè Ton. Ja, daar hoort het er ook bij. Zeker, geweldig. Leuk, maar het wordt wel een stukje Limburg, maar dan in het buitenland. Ja, voor ons, dat gaan we heel zeker in de volgende keer weer doen. Ik ben een heel stuk wijzer geworden. Als dadelijk de rare tijd voorbij is, zal ik de eerste reis naar Londen gaan maken. Want het eerste wat ik eigenlijk moet bezoeken is toch wel Harriet. Dat hebben ze me nu duidelijk verteld. Beste kijkers, van neem ik de volgende keer met weer naar een vreemdland toe. Waar weer een Limburger. Ver weg, ver weg. Heel ver weg, hè, Fons. Veel verder als Roemenië. Zo is dat.